Anna, ik was van plan je iets te vertellen. Wat is het, John? Ik heb me gerealiseerd dat ik verliefd op je ben. Oh, John, dat had ik niet verwacht. Ik weet niet zeker hoe ik moet reageren. Ik begrijp het als je tijd nodig hebt om het te verwerken. Ik wilde gewoon eerlijk tegen je zijn. Bedankt voor je eerlijkheid, John. Dit is veel om in je op te nemen. Ik weet dat het een grote stap is, maar mijn gevoelens voor jou zijn oprecht. Dat waardeer ik, John. Laat me erover nadenken, oké? Okay? Natuurlijk, Anna, neem alle tijd die je nodig hebt. Ik wilde gewoon dat je wist hoe ik me voel. John, ik heb nagedacht over wat je zei en ik waardeer onze vriendschap enorm. Ik begrijp het, Anna, onze vriendschap betekent ook veel voor mij. Ik ben dankbaar voor je gevoelens, maar ik heb geen romantische gevoelens voor jou. Het is goed, Anna, ik waardeer je eerlijkheid. Ik hoop dat we nog steeds vrienden kunnen zijn. Onze band is belangrijk voor mij. Absoluut, Anna. Onze vriendschap is ook waardevol voor mij. Bedankt voor je begrip, John. Laten we elkaar als vrienden blijven steunen. Ik zal niet ontkennen dat ik teleurgesteld ben, Anna, maar ik respecteer je beslissing. Ik waardeer je begrip, John. Het betekent veel voor me. Onze vriendschap is belangrijk en ik wil niet dat iets die in gevaar brengt. Ik voel hetzelfde, John. Laten we ons concentreren op het koesteren van onze vriendschap. Zeker, Anna. Ik waardeer onze band en ik zal er altijd voor je zijn. Bedankt, John. Jouw steun betekent veel voor mij. Anna, ik ben blij dat we nog steeds vrienden kunnen zijn. Zullen we dit weekend wat rondhangen? Dat klinkt als een geweldig idee, John. Wat heb je in gedachten? Wat dacht je ervan om dat nieuwe café in het centrum te verkennen? Ik heb gehoord dat ze heerlijke gebakjes hebben. Dat klinkt verleidelijk. Reken maar op me. Laten we elkaar daar zaterdag ontmoeten. Perfect, ik kijk er naar uit. Het wordt een leuke dag samen. Daar ben ik het helemaal mee eens, John. Onze vriendschap brengt altijd vreugde in mijn leven. Anna. Ik heb gemerkt dat je je de laatste tijd niet goed voelt. Is alles goed? Ik heb een moeilijke tijd doorgemaakt, John. Het was moeilijk om ermee om te gaan. Ik ben er voor jou, Anna. Als je ooit wilt praten of ondersteuning nodig hebt, ben ik slechts een telefoontje verwijderd. Bedankt, John. Je aanwezigheid betekent veel voor me. Ik waardeer je zorg en begrip. Het is normaal dat vrienden elkaar steunen. Onthoud dat je het niet alleen hoeft aan te gaan. Ik ben dankbaar dat ik je als vriend heb, John. Je vriendelijkheid geeft me kracht. We komen hier samen wel doorheen. Anna, leun op me wanneer je maar wilt. John, ik wil je bedanken dat je er altijd voor me bent. Jouw steun betekent veel voor me. Je hoeft me niet te bedanken. Anna, ik geef om je en steun is belangrijk voor mij. Ik heb gemerkt dat je altijd vriendelijk en begripvol bent geweest. Het is niet onopgemerkt gebleven. Ik ben blij dat je het hebt opgemerkt. Anna, ik geef echt om je welzijn. Jouw onwrikbare steun heeft een verschil gemaakt in mijn leven, John. Ik ben dankbaar voor onze vriendschap. Ik ben ontroerd om dat te horen, Anna. Onze vriendschap is een schat voor me en ik zal er altijd voor je zijn. John, ik heb de laatste tijd veel nagedacht en er is iets in mijn hoofd. Wat is het? Anna, je kunt altijd je gedachten met me delen. Ik ben begonnen mijn gevoelens voor jou in twijfel te trekken. Ik weet niet zeker of ze nog puur platonisch zijn. Echt, dat is interessant. Anna, neem de tijd om je emoties te begrijpen. Ik had nooit gedacht dat ik me zo zou voelen. Maar eerlijk zijn tegen mezelf is belangrijk. Ik waardeer je eerlijkheid, Anna. Wat je ook ontdekt, weet dat ik je zal steunen. John, ik moet met je praten over iets belangrijks. Natuurlijk, Anna, waar denk je aan? Ik ben tot een besef gekomen. Ik heb romantische gevoelens voor je ontwikkeld. Echt, dat is verrassend, Anna, dat had ik niet verwacht. Het kostte me wat tijd om mijn emoties te begrijpen, maar ik kan niet ontkennen hoe ik me voel. Ik waardeer je eerlijkheid, Anna. Ik heb wat tijd nodig om dit te verwerken. Ik begrijp het, John. Neem alle tijd die je nodig hebt. Het is veel om in je op te nemen. Bedankt voor je begrip, Anna. Ik wil ook zeker zijn van mijn gevoelens. John, kunnen we wat tijd vinden om te praten? Er is iets belangrijks dat ik wil bespreken. Natuurlijk, Anna. Ik ben beschikbaar. Waar wil je het over hebben? Het gaat over mijn verandering van hart, mijn gevoelens voor jou. Ik wil een open gesprek hebben. Ik waardeer je openheid, Anna. Laten we een rustige plek zoeken waar we kunnen praten zonder afleiding. Dat klinkt goed. Wat dacht je ervan om morgenavond in ons favoriete park te vergaderen? Perfect, ik zal er zijn. We kunnen een eerlijk gesprek voeren en onze gedachten delen. John, ik heb veel nagedacht over mijn gevoelens en ik wil ze met je delen. Ik ben een en al oor, Anna. Wat is het dat je wilt uitdrukken? Ik realiseer me dat ik echte romantische gevoelens voor je heb, John. Ik wil onze relatie een kans geven. Dat is een verrassing, Anna. Ik had deze ommekeer nooit verwacht. Ik begrijp dat het overweldigend voor je is, maar ik wilde eerlijk zijn over hoe ik me voel. Het is veel om in je op te nemen, Anna. Laat me dit verwerken en bekijken wat het voor ons betekent. Ik waardeer je begrip, John. Neem je tijd. Ik wil dat we een beslissing nemen waar we ons allebei prettig bij voelen. Anna, ik moet toegeven dat ik verrast ben door je verandering van gedachten, maar op de best mogelijke manier. Echt waar, John. Ik ben blij dat te horen. Het betekent veel voor me. Je hebt me overrompeld, maar ik kan niet ontkennen hoe blij ik ben als ik je woorden hoor. Jouw geluk betekent veel voor me, John. Ik wil dat we dit nieuwe hoofdstuk samen verkennen. Anna, als je bereid bent om onze relatie een kans te geven, ben ik meer dan bereid hetzelfde te doen. Dat maakt me ongelooflijk blij, John. Laten we aan deze reis beginnen en kijken waar het ons heen brengt. Anna, nu we besloten hebben om onze relatie een kans te geven, laten we een open gesprek voeren over onze verwachtingen en angsten. Daar ben ik het mee eens, John. Het is belangrijk om transparant met elkaar te zijn. Wat zijn je verwachtingen voor de toekomst? Ik hoop op een diepe en zinvolle verbinding met jou, Anna. Ik wil dat we samen steunen en groeien. Daar hoop ik ook op, John. Ik wil dat onze relatie gebaseerd is op vertrouwen, begrip en gedeelde ervaringen. Over gedeelde ervaringen gesproken, wat zijn je angsten of zorgen over dit nieuwe hoofdstuk? Ik ben bang dat onze vriendschap op het spel staat als het niet romantisch verloopt. Ik wil niet verliezen wat we hebben. Ik begrijp je bezorgdheid, Anna. Laten we beloven eerlijk te communiceren en prioriteit te geven aan onze vriendschap, wat er ook gebeurt. Dat is geruststellend, John. Het verlicht mijn zorgen. Ik ben blij dat we deze gesprekken openlijk kunnen voeren. Ik ook, Anna. Deze eerlijkheid zal onze band versterken en ons helpen om alle uitdagingen die op ons pad komen het hoofd te bieden. John, gezien onze gevoelens en zorgen, denk ik dat het het beste is als we het rustig aan doen en samen door dit nieuwe hoofdstuk navigeren. Ik ben het er helemaal mee eens, Anna. Als we ons ergens mee bemoeien, hebben we misschien niet de tijd die we nodig hebben om elkaar beter te begrijpen. Laten we samen leren en groeien, stap voor stap. We kunnen deze relatie in een comfortabel tempo verkennen. Dat klinkt als een verstandige aanpak, Anna. We krijgen de kans om een sterke basis te leggen voor onze toekomst. En als we onderweg uitdagingen tegenkomen, gaan we die samen aan en vinden we als team oplossingen. Absoluut, Anna. Onze reis kent misschien ups en downs, maar we zullen elkaar daarbij steunen. John, ik ben enthousiast over onze eerste officiële date als koppel. Wat heb je gepland? Ik dacht dat we naar dat nieuwe café in de binnenstad konden gaan en samen van een lekkere kop koffie konden genieten. Dat klinkt perfect, John. Ik hou ervan nieuwe plekken te ontdekken en te genieten van een goede kop koffie. Geweldig. Daarna konden we een wandeling maken langs de rivier en genieten van het prachtige landschap. Ik kan me al voorstellen dat we hand in hand lopen en genieten van de bezienswaardigheden en geluiden van de stad. Het wordt een speciale avond voor ons, Anna. Ik wil deze date onvergetelijk maken. Gewoon samen zijn is genoeg om het speciaal te maken, John. Ik kijk er naar uit om quality time met je door te brengen. Ik ook, Anna. Ik ben dankbaar dat je aan mijn zijde staat en deze momenten samen mag beleven. John, ik heb genoten van onze tijd samen. Het is verbazingwekkend hoeveel gedeelde interesses we hebben. Ik voel hetzelfde, Anna. Het is alsof we bedoeld waren om samen de wereld te verkennen. Of het nu gaat om nieuwe gerechten proberen. Kunstgalerijen bezoeken of gewoon genieten van de natuur. We vinden altijd wel iets dat ons beiden opwint. Het is waar, Anna. Ons gedeelde enthousiasme maakt elke ervaring leuker en betekenisvoller. Ik waardeer hoe we diepgaande gesprekken kunnen voeren over het leven, dromen en alles daartussenin. Het versterkt onze band. Zo ook Anna. Ons vermogen om op een dieper niveau verbinding te maken, stelt ons in staat elkaar beter te begrijpen en te ondersteunen. Ik geloof dat deze reis niet alleen gaat over reizen naar Parijs, maar ook over het ontdekken van onszelf en elkaar onderweg. Absoluut, Anna. Onze avonturen samen zullen ons individueel en als koppel vormen. Ik ben benieuwd waar het ons heen leidt. John, je bent zo geweldig voor me geweest. Ik voel me echt gelukkig dat ik jou in mijn leven heb. Anna, jouw geluk betekent alles voor mij. Ik heb een verrassing voor je om te laten zien hoeveel je voor me betekent. Een verrassing. Wat is het, John? Je hebt mijn nieuwsgierigheid gewekt. Doe je ogen dicht, Anna, en steek je handen uit. Ik zal het daar plaatsen. Oké, okay. mijn ogen zijn dicht en mijn handen zijn klaar. Ik kan niet wachten. Tantaaldea. Open je ogen, Anna. Het is een halsketting met een hanger in de vorm van een kleine Eiffeltoren. Oh, John, het is prachtig. Ik vind het helemaal geweldig. Heel erg bedankt voor dit doordachte gebaar. Ik weet hoeveel je van Parijs houdt en ik wilde je een speciale herinnering geven aan onze reis samen. Deze ketting zal een speciaal plekje in mijn hart innemen, net als jij, John. Je weet echt hoe je me geliefd kunt laten voelen. Je glimlach en vreugde zien is de beste beloning, Anna. Ik ben blij dat je het leuk vindt. John, je bedachtzame gebaar heeft mijn hart geraakt. Ik wil ook iets speciaals voor ons plannen. Dat is zo lief, Anna. Ik ben benieuwd wat je in gedachten hebt. Wat dacht je van een picknick in het park? We kunnen genieten van heerlijk eten, de natuur en elkaars gezelschap. Dat klinkt geweldig. Anna, ik hou van het idee van een rustige middag midden in de natuur. Ik zal onze favoriete gerechten klaarmaken en een knussendeken inpakken om op te ontspannen. Ik kan niet wachten om te zien welke culinaire hoogstandjes je voor ons in petto hebt, Anna. Het wordt een heerlijke dag. Ik hoop dat het een dag wordt vol gelach, goede gesprekken en mooie herinneringen. Met jou aan mijn zijde, Anna, weet ik dat het een dag wordt om nooit te vergeten. Bedankt voor het plannen van dit speciale uitje. John. Ik denk dat we ons eerste meningsverschil hebben bereikt. Het is belangrijk voor ons om dit op te lossen. Je hebt gelijk, Anna. Laten we even diep ademhalen en erover praten. Communicatie is cruciaal. Ik heb het gevoel dat we verschillende voorkeuren hebben als het gaat om het plannen van onze reisroute in Parijs. Dat is waar, Anna. We hebben allebei unieke interesses en het vinden van een balans is belangrijk. Wat als we allemaal één activiteit kiezen waar we het meest enthousiast over zijn en daar onze dagen op inplannen? Dat is een geweldig idee, Anna. Het stelt ons in staat om onze individuele passies te verkennen en tegelijkertijd samen ervaringen te delen. Compromis is essentieel in elke relatie. Ik ben blij dat we een oplossing hebben gevonden die voor ons beiden werkt. Ik ook, Anna. Dit meningsverschil heeft ons geleerd hoe belangrijk het is om elkaars behoeften te begrijpen en een gemeenschappelijke basis te vinden. Laten we niet vergeten dat onze reis gaat over het samen ervaren van Parijs, ook al bewandelen we soms verschillende wegen. Absoluut, Anna. Ons vermogen om te communiceren en compromissen te sluiten zal onze band versterken bij het oplossen van eventuele meningsverschillen. John, ik ben vereerd dat je wilt dat ik je beste vrienden en familie ontmoet. Ik ben opgewonden en een beetje zenuwachtig. Maak je geen zorgen, Anna. Ze zullen net zoveel van je houden als ik. Ze willen jou ook graag ontmoeten. Door ze te ontmoeten krijg ik een beter begrip van wie je bent en de mensen die je leven hebben gevormd. Ik denk dat het belangrijk is dat je de belangrijke mensen in mijn leven ontmoet, Anna. Ze zijn als een uitgebreide familie voor mij. Ik waardeer je vertrouwen en de mogelijkheid om op deze manier deel uit te maken van je leven, John. Je bent zo'n belangrijk persoon voor me geworden, Anna. Het is niet meer dan normaal dat ik dat wil delen met mijn dierbaren. Ik vind het geweldig om ze te ontmoeten en nieuwe contacten te leggen. Het is een weerspiegeling van onze groeiende relatie. Ik ben dankbaar dat je aan mijn zijde staat, Anna. De ontmoeting met mijn dierbaren zal weer een mooi hoofdstuk zijn in onze reis samen. John, er is iets dat ik met je wil delen. Het gaat over mijn verleden en enkele onzekerheden die ik heb. Bedankt dat je me vertrouwt. Anna, ik ben hier om naar je te luisteren en je te ondersteunen. Je kunt je voor me openstellen. In het verleden heb ik liefdesverdriet meegemaakt en daardoor heb ik wat onzekerheden over relaties gehad. Ik waardeer je eerlijkheid, Anna. Het vergt moed om je kwetsbaarheden te delen. Weet alsjeblieft dat ik er voor je ben. Ik maak me zorgen dat ik weer gekwetst zal worden, maar door bij jou te zijn heb ik laten zien dat liefde mooi kan zijn en de risico's waard is. Ik begrijp je angsten, Anna. Ik zal mijn best doen om je te laten zien dat ik toegewijd ben aan het opbouwen van een sterke en liefdevolle relatie met jou. Bedankt voor je begrip, John. Je geduld en geruststelling betekenen veel voor me. We gaan alle uitdagingen samen aan, Anna. Je verleden bepaalt niet onze toekomst. Ik ben hier om je onvoorwaardelijk te steunen en lief te hebben. John, ik wil je bedanken dat je er voor me bent en een veilige ruimte hebt gecreëerd waar ik kwetsbaar kan zijn. Anna, je bent belangrijk voor me en ik wil dat je je op alle mogelijke manieren geliefd en gesteund voelt. Ik ben er altijd voor je. Jouw geruststelling betekent veel voor me, John. Het geeft me de kracht om me open te stellen en te genezen van wonden uit het verleden. Ik ben vastbesloten om uw partner te zijn, om te luisteren, u te begrijpen en u te ondersteunen bij alle uitdagingen waarmee u te maken kunt krijgen. Als ik weet dat ik je liefde en steun heb, voel ik me veilig. Ik voel me op mijn gemak om mijn authentieke zelf te zijn bij jou. Anna, je bent ongelooflijk zoals je bent. Ik ben dankbaar voor de diepgang van onze verbinding en het vertrouwen dat we samen hebben opgebouwd. Onze liefde is een toevluchtsoord, John. Ik ben dankbaar dat ik een veilige haven in je armen heb gevonden. Ik koester je, Anna, en ik zal doorgaan met het creëren van een veilige en verzorgende omgeving waarin we allebei kunnen gedijen. John, ik dacht dat het geweldig zou zijn om samen op een romantisch uitje te gaan. Alleen wij tweeën. Dat klinkt geweldig. Anna. Een kans om onze verbinding te verdiepen en samen mooie herinneringen te creëren. Ik heb een charmant huisje op het platteland geboekt. Het ligt midden in de natuur en biedt privacy en rust. Dat klinkt perfect. Anna. Ik kijk er naar uit om even te ontsnappen aan de drukte van de stad en te genieten van wat quality time met jou. We kunnen lange wandelingen maken, dineren bij kaarslicht en gewoon genieten van elkaars aanwezigheid zonder enige afleiding. Het klinkt als een droom die uitkomt. Anna, ik kan niet wachten om volledig ondergedompeld te worden in de rust van ons romantische uitje. Deze reis zal ons in staat stellen onze band te versterken en nog meer mooie momenten te creëren om te koesteren. Ik ben dankbaar voor deze kans, Anna. Het zijn momenten zoals deze die me eraan herinneren hoe gelukkig ik ben dat ik jou in mijn leven heb. John, wat is dit voor Envelop? Heb je me een brief geschreven? Ja, Anna, ik wilde mijn gevoelens voor jou op een meer oprechte manier uiten. Open het alsjeblieft. Opent de envelop en leest de brief, John. Dit is zo mooi. Je woorden hebben mijn hart diep geraakt. Ik wilde de diepte van mijn liefde voor jou vastleggen, Anna. Elk woord komt recht uit mijn hart. Je liefde en toewijding komen tot uiting in elke zin, John. Deze brief betekent veel voor mij. Ik wilde dat je wist hoeveel je voor me betekent. Anna, je hebt zoveel vreugde en liefde in mijn leven gebracht. Je woorden hebben me met warmte en geluk vervuld, John. Ik ben dankbaar dat je mijn partner bent. Ik zal elk moment met jou koesteren. Anna, mijn liefde voor jou wordt met elke dag sterker. En mijn liefde voor jou wordt steeds groter, John. Bedankt voor deze mooie verrassing en dat je de ongelooflijke persoon bent die je bent. Ik zal er altijd zijn om van je te houden en je te steunen, Anna. Je bent de grootste zegen in mijn leven. John, je brief heeft mijn hart zo diep geraakt dat ik me geïnspireerd voelde om er ook een voor jou te schrijven. Anna, ik ben vereerd. Ik kan niet wachten om je woorden te lezen en de diepte van je liefde te voelen. Overhandig de brief, hier is hij, John. Ik stortte mijn hart in elk woord, net zoals jij deed. Lees de brief met een glimlach: Anna, dit is absoluut prachtig. Je hebt de essentie van onze liefde zo perfect vastgelegd. Ik wilde dat je wist hoeveel je voor me betekent, John. Jouw liefde heeft mijn leven op de meest ongelooflijke manieren veranderd. Je woorden hebben me ontroerd, Anna. Ik voel me zo gelukkig dat ik een liefde heb gevonden die zo puur en oprecht is als de jouwe. Je hebt me laten zien wat ware liefde is, John. Uw onwrikbare steun. Begrip en vriendelijkheid hebben mijn ziel geraakt. Ik beloof dat ik onze liefde zal koesteren en beschermen met heel mijn hart, Anna. Je bent mijn alles. En jij bent van mij, John. Samen kunnen we elke uitdaging aangaan en een leven lang mooie herinneringen creëren. Onze liefde is een schat, Anna. Ik zal deze brief dicht bij mijn hart houden en me altijd herinneren aan de diepte van onze verbondenheid. John, kun je het geloven? Het is onze eerste verjaardag samen. De tijd is zo snel voorbijgevlogen. Ik weet het, Anna. Het voelt alsof we gisteren samen aan deze prachtige reis zijn begonnen. Laten we even stilstaan bij alle ongelooflijke herinneringen die we het afgelopen jaar hebben gecreëerd. Van onze eerste ontmoeting tot het samen ontdekken van nieuwe plekken. Elk moment was gevuld met liefde en avontuur. Weet je nog die keer dat we verdwaalden in de straten van Parijs en uiteindelijk het meest charmante café vonden? Ja. Het was een magisch moment om verborgen pareltjes tegen te komen en te genieten van heerlijke gebakjes terwijl je in elkaars ogen verdwaalde. En hoe zit het met dat weekendje weg naar het platteland? We hebben gelachen, gedanst en de schoonheid van de natuur omarmd. Het was een perfecte ontsnapping, alleen jij en ik, omringd door sereniteit en de warmte van onze liefde. Elke herinnering heeft een speciaal plekje in mijn hart, John. Onze reis was gevuld met gelach, groei en een onbreekbare band. Ik ben dankbaar voor elk moment, Anna. Onze liefde is tot bloei gekomen en ik kan niet wachten om te zien wat de toekomst voor ons in petto heeft. Proost op ons, op de liefde die we delen en op nog veel meer mooie jubilea samen, John. Proost, Anna. Ik ben de gelukkigste persoon ter wereld om jou als mijn partner te hebben. Fijne verjaardag. John, het leven heeft een aantal onverwachte uitdagingen op onze pad gebracht, maar ik ben dankbaar dat je aan mijn zijde staat. We doen dit samen, Anna. Welke obstakels er ook op ons pad komen, we zullen ze als team het hoofd bieden. Uw onwrikbare steun en geloof in mij geven me de kracht om elke uitdaging die op ons pad komt te overwinnen. En je inspireert me, Anna. Je veerkracht en vastberadenheid zijn echt opmerkelijk. We komen er wel doorheen, ik weet het. Soms voelt het overweldigend, maar weten dat ik jou heb om op te steunen maakt het een groot verschil. We zijn een sterk team. Anna. Laten we niet vergeten dat we al eerder uitdagingen hebben overwonnen en dat we het opnieuw zullen doen. Je hebt gelijk, John. Samen zijn we tot alles in staat. Ik ben dankbaar voor je liefde en steun. En ik ben dankbaar voor de jouwe, Anna. We zullen deze uitdagingen het hoofd bieden, wetende dat onze liefde ons er doorheen zal leiden. Ik geloof in ons, John. Met jou aan mijn zijde weet ik dat we alles kunnen overwinnen wat op ons pad komt. We zullen elkaar blijven steunen en vasthouden aan onze liefde en vertrouwen. Aan de andere kant komen we er sterker uit. John, ik heb nagedacht. Wat dacht je ervan om samen nieuwe hobby's en interesses te ontdekken? Dat klinkt als een geweldig idee, Anna. Het is een geweldige manier om een band op te bouwen en nieuwe aspecten van onszelf te ontdekken. Ik heb altijd al willen proberen te schilderen. Wat als we samen een schilderles volgen? Schilderen klinkt intrigerend. Ik kijk ernaar uit om gebruik te maken van onze creativiteit en te zien wat we samen kunnen creëren. En hoe zit het met wandelen? We kunnen nieuwe paden verkennen, frisse lucht inademen en genieten van de schoonheid van de natuur. Ik hou van het idee van wandelen. Anna, het is een kans voor ons om contact te maken met elkaar en met de wereld om ons heen. Laten we ook proberen nieuwe recepten te bereiden. We kunnen experimenteren met verschillende smaken en samen heerlijke maaltijden maken. Samen koken klinkt als een heerlijk avontuur, Anna. We zullen een band opbouwen tijdens het eten en herinneringen creëren in de keuken. We beginnen aan een ontdekkingsreis en groei, John. Onze gedeelde hobby's zullen onze verbinding versterken. Daar ben ik het helemaal mee eens, Anna. Samen nieuwe dingen proberen zal onze band verdiepen en onze reis nog bevredigender maken. Ik ben dankbaar voor de kans om als koppel nieuwe interesses te ontdekken. Onze liefde zal blijven groeien en bloeien. Samen zullen we deze nieuwe ervaringen omarmen en een prachtig tapijt van gedeelde herinneringen creëren. Ik ben benieuwd naar wat ons te wachten staat, Anna. John, wat is dit allemaal? De tafel is zo mooi gedekt en de geur is ongelooflijk. Verrassing, Anna, ik wilde hier thuis een speciale avond voor ons creëren. Je hebt jezelf overtroffen, John. Dit ziet er absoluut fantastisch uit. Wat staat er op het menu? Vanavond heb ik een drie gangen menu klaargemaakt. We beginnen met een romige tomatensoep, gevolgd door gekruide kip met geroosterde groenten en eindigen met een decadente chocolademousse als toetje. Ik ben sprakeloos, John. Je bent een echte chef geworden. Ik kan niet wachten om te genieten van dit culinaire genot. Het is allemaal met liefde gemaakt, Anna. Ik heb mijn kookkunsten alleen al op dit soort momenten verbeterd. Dit gebaar is zo attent, John. Ik voel me zo geliefd en gekoesterd. Je verdient niets anders dan het beste, Anna. Vanavond staat in het teken van het vieren van onze liefde en het samen creëren van een onvergetelijke avond. Ik ben dankbaar dat je mijn partner bent, John. Jouw inspanningen om onze momenten speciaal te maken betekenen veel voor mij. Elke dag met jou is een geschenk, Anna. Ik wilde je laten zien hoeveel je voor me betekent tijdens dit romantische diner. Laten we van deze maaltijd genieten, John, en samen mooie herinneringen maken. Bedankt voor deze ongelooflijke verrassing. Proost op ons, Anna, en op de liefde die ons hart vervult. Geniet van deze speciale avond, mijn liefste. John, ik heb een verrassing voor je. Maak je klaar voor een avontuur. Een verrassing. Ik ben geïntrigeerd, Anna. Ik ben klaar voor alles wat je gepland hebt. We gaan vandaag een ballonvaart maken. Ik dacht dat het voor ons een unieke en romantische ervaring zou zijn. Wauw, Anna, dat is ongelooflijk. Ik heb altijd al een ballonvaart willen maken. Bedankt voor deze attente verrassing. Ik wist dat het voor ons iets speciaals zou zijn om samen van te genieten. Laten we onvergetelijke herinneringen maken in de lucht. Je creativiteit en bedachtzaamheid blijven me verbazen, Anna. Ik heb zoveel geluk dat ik jou in mijn leven heb. Het plezier is helemaal aan mij, John. Ik wilde je laten zien hoeveel ik om je geef en hoe belangrijk jouw geluk voor mij is. Dit verrassingsuitje is een bewijs van de liefde en aandacht die je in onze relatie hebt gestoken. Ik ben je echt dankbaar. Je glimlach en opwinding zien is alles wat ik nodig heb, John. Laten we genieten van dit avontuur en samen nog meer mooie herinneringen creëren. Ik kan niet wachten om deze ervaring met je te delen, Anna. Het is weer een hoofdstuk in onze reis van liefde en ontdekking. Hou mijn hand vast, John, en laten we samen zweven. Dit is nog maar het begin van de verrassingen die ik voor ons in petto heb. Ik ben overal op voorbereid, zolang ik jou maar aan mijn zijde heb, Anna. Laten we van deze dag een onvergetelijke dag maken. John, ik denk dat we hier links af moeten slaan. Het is de snelste weg naar onze bestemming. Eigenlijk denk ik dat de bocht naar rechts sneller zou zijn. Laten we in plaats daarvan die kant op gaan. Maar ik heb de kaart bekeken en daar staat duidelijk dat de bocht naar links de betere optie is. Ik begrijp het, maar ik denk dat de bocht naar rechts drukverkeer zou vermijden. Vertrouw me op dit punt. Goed, John, laten we doorgaan met je suggestie. Ik vertrouw op je oordeel. Ik waardeer je bereidheid om te luisteren, Anna. Het betekent veel voor me. Laten we eens kijken hoe het gaat. We kunnen soms verschillende meningen hebben, maar onze liefde en respect voor elkaar zijn belangrijker. We komen er samen wel uit. Absoluut, Anna. Onze relatie is gebaseerd op vertrouwen en open communicatie. We zullen altijd een manier vinden om eventuele meningsverschillen op te lossen. Ik ben blij dat we onze meningsverschillen snel kunnen oplossen en verder kunnen gaan. John, onze liefde is sterker dan elk klein meningsverschil. Je hebt gelijk, Anna. Onze liefde zal altijd de basis zijn die ons bij elkaar houdt. Laten we onze reis voortzetten, hand in hand. Welke uitdagingen er ook op ons pad komen, we gaan ze aan als een team waarbij we elkaar steunen en begrijpen. Dat is wat onze band zo speciaal maakt. Anna, we waarderen onze relatie boven alles en geven prioriteit aan onze liefde en geluk. Ik ben dankbaar voor ons vermogen om met respect en liefde om te gaan met meningsverschillen. Het versterkt onze verbinding nog meer. Onze liefde is veerkrachtig, Anna. Samen kunnen we alles overwinnen. Laten we blijven koesteren en koesteren wat we hebben. John, bruiloften zetten me altijd aan het denken over onze toekomst. Heb je er ooit over nagedacht om te trouwen? Absoluut, Anna. Ik heb me een toekomst voorgesteld waarin we geloften uitwisselen en ons inzetten voor een leven vol liefde en partnerschap. Dat klinkt prachtig, John. Ik kan me voorstellen dat we samen staan, omringd door onze dierbaren, en beloven dat we er voor elkaar zullen zijn. Ik wil een leven creëren vol liefde, gelach en gedeelde avonturen. Samen bouwen aan een toekomst is iets waar ik naar uitkijk. Ik ook, John. Ik kan niet wachten om samen met jou aan deze reis te beginnen en een warm en liefdevol huis te creëren waar we samen kunnen groeien. Onze liefde is sterk, Anna. Ik geloof dat het nemen van de volgende stap en trouwen onze band alleen maar zal verdiepen en ons nog dichter bij elkaar zal brengen. Daar ben ik het mee eens, John. Het huwelijk is een viering van onze liefde en een toewijding om als een verenigd team de vreugden en uitdagingen van het leven aan te gaan. Laten we elkaar beloven dat we elkaar zullen blijven steunen en verheffen, net zoals we dat nu doen, gedurende ons hele leven samen. Ik beloof dat ik in alles je partner zal zijn, John. Samen leggen we een sterke basis voor onze toekomst en kunnen we alles aan wat er op ons pad komt. En ik beloof onze liefde te koesteren en te beschermen, Anna. Met jou aan mijn zijde weet ik dat onze toekomst eindeloze liefde en geluk inhoudt. Het bijwonen van deze bruiloft heeft mijn wens bevestigd om samen met jou een mooi leven op te bouwen, John. Ik ben benieuwd naar wat ons te wachten staat. De toekomst ziet er rooskleurig uit. Anna, laten we samen doorgaan met het creëren van herinneringen en ons voorbereiden op de dag dat we zeggen. Ik doe het. John, ik heb nagedacht over onze dromen en wat we willen bereiken in het leven. Kunnen we praten over onze doelen en ambities? Natuurlijk, Anna. Ik geloof dat open en eerlijke gesprekken over onze dromen ons zullen helpen onze wegen af te stemmen en elkaar te steunen. Persoonlijk heb ik er altijd van gedroomd ooit een eigen bedrijf te beginnen. Ik wil iets betekenisvols creëren en een positieve impact hebben. Dat is inspirerend. Anna, ik zal er aan je zijde staan en je bij elke stap ondersteunen. Je ambitie en passie zijn besmettelijk. En hoe zit het met jou, John? Wat zijn je dromen en ambities? Ik heb altijd al een voorliefde gehad voor schrijven, Anna. Ik droom er van ooit een boek te publiceren en verhalen te delen die het leven van mensen raken. Dat is geweldig, John. Je hebt een gave met woorden en ik geloof in je talent. Ik zal je grootste cheerleader zijn als je je schrijfdromen nastreeft. Bedankt, Anna. Jouw onwankelbare steun betekent veel voor mij. Samen kunnen we elkaar aanmoedigen en in staat stellen om naar de sterren te reiken. Absoluut, John. Laten we beloven dat we er altijd voor elkaar zullen zijn en onze individuele dromen en doelen zullen koesteren en aanmoedigen. Ik ben het er volledig mee eens, Anna. Onze liefde gaat niet alleen over samen zijn. Het gaat erom elkaar te helpen groeien en ons volledige potentieel te bereiken. Onze dromen zijn misschien uniek, maar onze liefde en steun voor elkaar zullen altijd een constante zijn. Laten we elkaar blijven inspireren en motiveren. Met jou als mijn partner, Anna, weet ik dat we onze dromen kunnen waarmaken. Onze liefde zal de drijvende kracht zijn achter ons succes. John, raad eens. Ik ben net toegelaten tot een fotografiecursus waar ik al heel lang aan wilde deelnemen. Dat is ongelooflijk. Anna, gefeliciteerd. Ik ben zo trots op je omdat je je passie hebt nagestreefd. Dit is een grote stap in de richting van je dromen. Bedankt, John. Jouw steun betekent veel voor me. Ik vind het geweldig om te leren en te groeien als fotograaf. En met jou aan mijn zijde wordt het nog beter. Ik zal er zijn om je aan te moedigen, Anna. Je creativiteit en talent verdienen het OM gekoesterd te worden. Ik kan niet wachten om de geweldige foto's te zien die je gaat maken. En over prestaties gesproken. John, je artikel is zojuist gepubliceerd in een gerenommeerd tijdschrift. Dat is zo'n fantastische prestatie. Bedankt, Anna. Ik vind het geweldig om mijn werk in gedrukte vorm te zien. Je geloof in mij en voortdurende aanmoediging hebben een belangrijke rol gespeeld om hier te komen. Je bent een ongelooflijk getalenteerde schrijver, John. Het is geen verrassing dat je artikel werd herkend. Ik ben dankbaar dat ik deel mag uitmaken van je reis. Jouw geloof in mij is mijn drijfveer geweest, Anna. Uw onwrikbare steun heeft me het vertrouwen gegeven om mijn schrijfdromen na te jagen. Laten we elkaars persoonlijke groei blijven ondersteunen, John. Onze individuele prestaties zijn een bewijs van de kracht van onze liefde en aanmoediging. Absoluut, Anna, laten we elkaars mijlpalen vieren en ze gebruiken als springplank naar een nog betere toekomst samen. Samen blijven we elkaar pushen om nieuwe hoogten te bereiken, onze overwinningen te vieren en alle uitdagingen die op ons pad komen te overwinnen. Onze liefde gaat niet alleen over het feit dat we er voor elkaar zijn in moeilijke tijden, maar ook over het vieren en verheffen van elkaar tijdens de goede tijden. Dat is wat onze reis zo mooi maakt, John. We zijn niet alleen partners, we zijn elkaars grootste fans en supporters. En ik zou het niet anders willen, Anna. Laten we individueel en als koppel blijven groeien. Waarbij we elkaar altijd aanmoedigen en vieren. John, ik kan niet geloven dat we eindelijk in Parijs zijn. Het is een droom die uitkomt. Ik weet het, Anna, deze stad is alles wat we ons hadden voorgesteld en meer. Ik kijk ernaar uit om samen onvergetelijke herinneringen te ontdekken en te creëren. Laten we beginnen met een bezoek aan de Eiffeltoren. Ik heb het altijd van dichtbij willen zien en de grootsheid ervan willen ervaren. Absoluut, Anna. Het uitzicht vanaf de top zal adembenemend zijn. Ik kan niet wachten om het stadsbeeld te zien en je hand vast te houden terwijl we alles in me opnemen. En we moeten de authentieke Franse keuken proberen. Stel je voor dat je je overgeeft aan vers gebakken croissants en geniet van heerlijke gebakjes in een plaatselijk café. Dat klinkt hemels, Anna! Laten we ons onderdompelen in de culinaire hoogstandjes van Parijs en een gastronomisch avontuur creëren om nooit te vergeten. We moeten ook de charmante straten van Montmartre verkennen, het Louvre bezoeken en een romantische boottocht maken langs de rivier de Seine. Daar ben ik het helemaal mee eens, Anna. Laten we het beste uit onze tijd hier halen en elk moment vastleggen met foto's en dagboekaantekeningen. Ik ben dankbaar dat ik deze ervaring met je kan delen, John. Deze herinneringen zullen een leven lang worden gekoesterd. Zo ook, Anna. Deze vakantie gaat niet alleen over de bestemming. Het gaat over de herinneringen die we samen zullen creëren waardoor onze band wordt verdiept. Laten we beloven volledig aanwezig te zijn en van elke minuut van deze reis te genieten, John. We zullen blijvende herinneringen maken die we voor altijd zullen koesteren. Ik beloof het, Anna. Laten we de magie van Parijs omarmen, elke kans op avontuur aangrijpen en van deze vakantie een vakantie voor in de boeken maken. Met jou aan mijn zijde, John, weet ik dat deze vakantie ronduit buitengewoon zal zijn. Hier is het om samen mooie herinneringen te creëren. Proost, Anna. Laten we hand in hand aan dit Parijse avontuur beginnen, klaar om onvergetelijke herinneringen te maken die een leven lang meegaan. John, wat is dat achter je rug? Is het een verrassing? Ja, Anna, ik wilde je laten zien hoeveel ik van je hou en je waardeer. Tantaaldea, een boeket van je favoriete bloemen. Oh, John, ze zijn absoluut prachtig. Heel erg bedankt. Je weet altijd hoe je me speciaal kunt laten voelen. Je verdient al het moois van de wereld, Anna. Deze bloemen verbleken in vergelijking met de liefde en vreugde die je in mijn leven brengt. Jouw bedachtzaamheid doet mijn hart smelten, John. Deze bloemen zullen onze tijd in Parijs opvrolijken en dienen als herinnering aan je liefde. Ik wil dat je weet dat ik elke dag dankbaar ben voor je aanwezigheid in mijn leven. Je brengt zoveel geluk en warmte. En jij, John, brengt zoveel liefde en steun. Je gebaar herinnert me aan de kracht van onze band en hoe gelukkig ik ben dat ik jou heb. Ik zal er altijd naar streven dat je je gekoesterd voelt, Anna. Jouw geluk betekent alles voor mij en ik wil je elke dag met liefde overladen. Deze bloemen zijn een prachtig symbool van onze liefde, John. Ze vertegenwoordigen de bloei van onze relatie en de schoonheid die we delen. Ik ben blij dat je het zo ziet, Anna. Onze liefde is zoals deze bloemen, levendig, geurig en altijd bloeiend met elke dag die voorbij gaat. Bedankt, John, voor deze doordachte verrassing. Ik zal deze bloemen en de liefde erachter voor altijd koesteren. Je bent van harte welkom, Anna. Het maakt me blij om je glimlach te zien en te weten dat ik je gelukkig heb gemaakt. Onze liefde verdient het OM gevierd te worden. En ik vier en koester elke dag onze liefde, John. Bedankt dat je de meest geweldige partner bent die ik me ooit zou kunnen wensen. Het plezier is helemaal aan mij, Anna. Er zijn nog veel meer verrassingen. Uitingen van liefde en mooie momenten samen. John, ik heb een speciale verrassing voor vanavond. Maak je klaar voor een romantische dateavond? Oh, Anna, je weet altijd hoe je elk moment speciaal kunt maken. Ik kan niet wachten om te zien wat je van plan bent. Ik heb een tafel gereserveerd in een gezellig Frans restaurant dat bekend staat om zijn heerlijke keuken en intieme sfeer. Dat klinkt geweldig, Anna. Ik kijk er naar uit om met jou te genieten van een heerlijk diner in zo'n romantische setting. Maar dat is nog niet alles. Ik heb ook gezorgd voor een privéterras met uitzicht op de stad. Waar we kunnen genieten van een adembenemende zonsondergang. Wauw, Anna, je hebt jezelf echt overtroffen. Samen naar de zonsondergang kijken klinkt als een droom die uitkomt. Ik wilde een perfecte sfeer creëren voor onze avond. Vol liefde, lekker eten en de schoonheid van Parijs. Het is je zeker gelukt, Anna. Ik voel me zo gelukkig dat je er bent en ik ben dankbaar voor de moeite die je hebt gedaan om deze avond speciaal te maken. Het is mijn manier om te laten zien hoeveel ik om je geef, John. Ik wil dat we onvergetelijke momenten hebben die we voor altijd zullen koesteren. En ik kon me geen betere partner wensen om deze momenten mee te delen. Anna, je liefde en bedachtzaamheid betekenen veel voor me. Laten we vanavond wat rustiger aandoen, genieten van elkaars gezelschap en herinneringen creëren die ons hart een leven lang zullen verwarmen. Daar ben ik het helemaal mee eens, Anna. Laten we genieten van deze romantische dateavond, waarbij we de liefde en verbinding waarderen die we met elkaar hebben. Met jou aan mijn zijde, John, wordt elk moment magisch. Bedankt dat je mijn partner bent bij het creëren van mooie herinneringen. Het plezier is helemaal aan mij. Anna, laten we deze avond onvergetelijk maken door onze liefde en de schoonheid van onze reis samen te vieren. John, terwijl we hier onder de sterrenhemel zitten, kan ik niet anders dan nadenken over onze hoop en dromen voor de toekomst. Ik ook. Anna, het is het perfecte moment om te praten over onze ambities en de waarden die ons op onze reis zullen begeleiden. Ik zie een toekomst voor me vol liefde, groei en avontuur. Ik hoop dat we samen de wereld blijven ontdekken, nieuwe culturen ervaren en blijvende herinneringen creëren. Ik deel dezelfde droom, Anna. Reizen met jou heeft mijn ogen geopend voor de schoonheid en diversiteit van de wereld. En ik wil die aan jouw zijde blijven ontdekken. Ik vind het belangrijk dat we altijd prioriteit geven aan vriendelijkheid, empathie en respect in onze relatie en in onze interacties met anderen. Absoluut, Anna. Onze gedeelde waarden vormen de basis van onze liefde. Laten we elkaar en de mensen om ons heen met mededogen en begrip blijven behandelen. Ik hoop ook dat we elkaars persoonlijke groei ondersteunen en onze individuele passies nastreven. Onze dromen zijn niet gescheiden, maar met elkaar verweven. Je hebt gelijk, Anna. Onze persoonlijke groei en geluk dragen bij aan de kracht van onze relatie. Laten we elkaar altijd aanmoedigen om naar de sterren te reiken. En als er uitdagingen op ons pad komen, hoop ik dat we ze aanpakken met veerkracht, communicatie en een diepe toewijding om ze samen op te lossen. Daar ben ik het helemaal mee eens, Anna. Onze liefde is niet immuun voor obstakels, maar met open en eerlijke communicatie kunnen we alles overwinnen wat op ons pad komt. Samen kunnen we een toekomst creëren waarin liefde, gelach en gedeelde momenten overvloedig zijn. Ik ben benieuwd wat ons te wachten staat. Ik voel hetzelfde. Anna, onze toekomst is gevuld met eindeloze mogelijkheden. En ik ben dankbaar dat ik jou als mijn partner heb om daarin te navigeren. Op naar onze gedeelde dromen, waarden en de mooie toekomst die we samen zullen bouwen. John, proost op een liefde die met de dag sterker wordt. Proost, Anna. Mogen onze gesprekken over de toekomst onze verbinding blijven verdiepen en ons leiden naar een toekomst vol liefde en geluk. John, we bevinden ons in een moeilijke situatie. Maar ik weet dat we die samen kunnen overwinnen. Je hebt gelijk, Anna. We hebben al eerder met obstakels te maken gehad. En onze liefde en teamwerk hebben ons altijd geholpen een uitweg te vinden. Laten we deze situatie benaderen met geduld, begrip en de bereidheid om elkaar bij elke stap te steunen. Absoluut, Anna. Onze kracht ligt in onze eenheid. We gaan deze uitdaging frontaal aan, wetende dat we achter elkaar staan. In moeilijke tijden wordt onze band op de proef gesteld en versterkt. Ik heb het volste vertrouwen in ons vermogen om alles te overwinnen. En ik heb datzelfde vertrouwen, Anna. We hebben keer op keer bewezen dat we samen in staat zijn om alles aan te kunnen wat er op ons pad komt. Laten we de communicatie open en eerlijk houden en onze angsten, frustraties en hoop uiten. We doen dit samen en geen enkel obstakel kan ons breken. Daar ben ik het helemaal mee eens, Anna. We zullen op elkaar steunen voor steun, luisteren en begrip zonder oordeel. Onze liefde zal ons leiden. Met jou als mijn partner voel ik me onoverwinnelijk, John. Samen zijn we een kracht om rekening mee te houden, en we zullen een oplossing vinden voor deze uitdaging. Jouw vertrouwen in ons voedt mijn vastberadenheid, Anna. We zullen deze moeilijke situatie het hoofd bieden, wetende dat onze liefde elke tegenslag kan overwinnen. Wat er ook gebeurt. We zullen sterker en eensgezinder tevoorschijn komen. Onze band is onbreekbaar en ik ben dankbaar dat je aan mijn zijde staat. En ik ben je dankbaar, Anna. Samen zullen we de wereld de kracht van onze liefde en de kracht van onze onwankelbare steun voor elkaar laten zien. Laten we deze uitdaging het hoofd bieden, John, wetende dat we niet alleen zijn. Met onze liefde en teamwerk zullen we dit overwinnen en als overwinnaar uit de bus komen. Ik had me geen betere partner kunnen wensen. Anna, samen zullen we dit obstakel overwinnen en doorgaan met het opbouwen van een leven vol liefde en veerkracht. John, laten we onze zorgen vergeten en vandaag op een spontaan avontuur beginnen. Wat vind je ervan? Ik vind het geweldig dat klinkt. Anna, laten we de vreugde van het samen zijn omarmen en onvergetelijke herinneringen maken. Wat dacht je ervan om de charmante straten van Montmartre te verkennen? De artistieke sfeer en prachtige uitzichten roepen onze naam op. Dat is een fantastisch idee, Anna. Laten we door de geplaveide straten dwalen. Verborgen cafés ontdekken en genieten van de artistieke sfeer. En misschien kunnen we een plaatselijke kunstgalerie tegenkomen en het talent en de creativiteit van Parijse kunstenaars bewonderen. Ik weet zeker dat we gefascineerd zullen zijn door het prachtige kunstwerk, Anna. Het is verbazingwekkend hoe kunst mensen kan verbinden en emoties kan oproepen. Laten we ook een ontspannen wandeling maken langs de rivier de Seine, hand in hand, genietend van de schilderachtige uitzichten en de zachte bries. Dat klinkt ongelooflijk romantisch. Anna, ik kan niet wachten om samen met jou de rust van de rivier en de schoonheid van de stad te ervaren. En wie weet welke verrassingen we nog meer kunnen tegenkomen. Spontaniteit brengt onverwachte vreugde met zich mee, en ik ben klaar om ze allemaal te omarmen. Ik ben het er volledig mee eens, Anna. Laten we openstaan voor nieuwe ervaringen, spontane ontmoetingen en de magie die ontstaat als we loslaten en in het moment leven. Met jou aan mijn zijde, John, wordt elk avontuur buitengewoon. Ik koester deze spontane momenten die onze reis nog specialer maken. En ik koester ze ook, Anna. Het is de vreugde om samen te zijn, te ontdekken en herinneringen te creëren die het leven echt opmerkelijk maken. Laten we dus met open hart en een gevoel van verwondering aan dit spontane avontuur beginnen, John. Ik kan niet wachten om te zien waar het ons heen brengt. Ik ook niet, Anna. Onze spontane avonturen herinneren me altijd aan de schoonheid van het leven en het geluk dat voortkomt uit het samen zijn met jou. Laten we deze dag onvergetelijk maken. John, ik heb kaartjes weten te bemachtigen voor een concert van vanavond. We krijgen de kans om samen van prachtige muziek te genieten. Dat is fantastisch. Anna, ik vind het geweldig hoe muziek ons dichter bij elkaar brengt en onvergetelijke momenten creëert. Ik kan niet wachten om het samen met jou te ervaren. Het concert is met een bekende pianist. Ik vind het geweldig om me te laten meeslepen door de melodieën en emoties die via de toetsen worden overgebracht. Muziek heeft een manier om onze ziel te raken. Anna. Ik ben dankbaar dat we er een liefde voor delen. Laten we ons onderdompelen in de betovering van de voorstelling. En na het concert kunnen we onze favoriete stukken bespreken, de emoties die ze opriepen en hoe het bij ons resoneerde. Ik vind het leuk om deze gesprekken met je te delen. Ik ook, Anna. Onze discussies over muziek verdiepen altijd onze verbinding en helpen ons elkaar op een dieper niveau te begrijpen. Laten we ervoor zorgen dat we dit moment vastleggen, John. Ik neem onze camera mee, dan kunnen we samen een foto maken om deze speciale avond te herdenken. Dat is een geweldig idee, Anna. Een foto zal dienen als een tastbare herinnering aan de vreugde en liefde die we op dit soort momenten ervaren. En wie weet ontdekken we wel nieuwe artiesten of genres die deel gaan uitmaken van de soundtrack van ons leven. Dat is het mooie van muziek, Anna. Het heeft de kracht om ons te verrassen en te inspireren. Ik ben benieuwd hoe dit concert ons hart zal raken. Laten we vanavond de muziek om ons heen laten draaien, ons met emoties vullen en dierbare herinneringen creëren die ons voor altijd bij zullen blijven. Daar ben ik het helemaal mee eens, Anna. Onze liefde voor muziek en onze gedeelde ervaring vanavond zullen het zoveelste hoofdstuk zijn in onze mooie reis samen. Laten we ons klaarmaken voor een avond vol melodieën, emoties en de magie van muziek. John, het wordt een avond om nooit te vergeten. Ik kan niet wachten. Anna, bedankt dat je altijd manieren hebt gevonden om onze tijd samen zo zinvol en onvergetelijk te maken. Laat het concert beginnen. John, laten we vandaag wat plezier hebben en onze speelse kant omarmen. Wat vind je ervan? Ik ben er helemaal voor. Anna, laten we onze relatie luchtig en vreugdevol houden met een aantal spannende activiteiten. Wat dacht je van een vriendschappelijk potje minigolf? We kunnen elkaar uitdagen en kijken wie de ultieme kampioen is. Dat klinkt geweldig. Anna, laat het minigolftoernooi beginnen. Mogen de beste speler winnen? En daarna kunnen we picknicken in het park, compleet met heerlijke hapjes en een knustekentje om op te relaxen. Perfect. Ik pak onze favoriete sandwiches, fruit en wat verfrissende drankjes in. Onze picknick zal een heerlijke tractatie zijn. Laten we ook een frisbee meenemen en vangsten spelen, we kunnen rondrennen. Lachen en samen genieten van de zon. Ik vind het een goed idee, Anna. Het is een geweldige manier om actief te blijven, plezier te hebben en mooie herinneringen te creëren. En laten we onze domme dansofs niet vergeten. We kunnen wat vrolijke muziek opzetten en ons helemaal uitleven met onze danspasjes. <hums> Haha, ik ga de uitdaging aan, Anna. Dansen alsof niemand toekijkt is altijd een geweldige manier om lachen en vreugde in ons leven te brengen. We kunnen later op de avond ook een bordspel of kaartspel spelen. Het zal een leuke manier zijn om onze gedachten te prikkelen en vriendschappelijke concurrentie te hebben. Ik heb een paar bordspellen in gedachten waarvan ik denk dat we ze leuk zullen vinden. Anna. Laten we een duik nemen in de speelse wereld van strategie, geluk en lachen. Deze activiteiten herinneren ons eraan om onszelf nooit te serieus te nemen, John. Ze brengen ons innerlijke kind naar boven en houden onze geest licht. Absoluut, Anna. Het is belangrijk om onze relatie te voorzien van lachen, speelsheid en een gevoel voor avontuur. Dat is wat de vonk levend houdt. Laten we dus beginnen aan deze dag vol plezier, spelletjes, gelach en vreugde, John. Ik ben dankbaar voor deze momenten die ons dichter bij elkaar brengen en ons aan het lachen maken. Ik ook, Anna. Onze speelsheid en gezamenlijke lach zijn schatten die onze relatie nog mooier maken. Laten we vandaag onvergetelijk maken. John. Je vindt altijd manieren om me speciaal te laten voelen. Wat is de verrassing die je vandaag voor me hebt? Doe je ogen dicht, Anna, en steek je handen uit. Ik heb iets waarvan ik denk dat je het geweldig zult vinden. Goed, mijn ogen zijn dicht en mijn handen zijn klaar. Ik kan niet wachten om te zien wat je voor me in petto hebt. Tantaaldea. Open je ogen, Anna. Ik heb een prachtige halsketting voor je gekocht met een hanger die lijkt op de Eiffeltoren. Oh, John, het is verbluffend. De Eiffeltoren is zo'n symbolisch en betekenisvol stuk. Bedankt voor dit doordachte cadeau. Ik weet hoeveel je van Parijs en zijn iconische bezienswaardigheden houdt, Anna. Ik wilde je herinneren aan onze ongelooflijke reis samen. Je hebt echt oog voor detail, John. Deze ketting legt de essentie van onze reis en de herinneringen die we hebben gecreëerd vast. Ik ben blij dat je het leuk vindt, Anna. Het is een kleine blijk van mijn liefde en waardering voor jou. Onthoud elke keer dat je hem draagt hoeveel je voor me betekent. Ik zal het doen, John. Deze ketting zal altijd een speciaal plekje in mijn hart hebben, net als jij. Je bedachtzaamheid overweldigt me. Je verdient alle liefde en verrassingen in de wereld, Anna. Je glimlach en vreugde zien is het grootste geschenk dat ik kon krijgen. Uw gebaren van genegenheid en aandacht voor detail maken onze relatie nog bijzonderder, John. Ik ben je dankbaar. En ik ben jou ook dankbaar, Anna. Het zijn momenten zoals deze die me eraan herinneren hoe gelukkig ik ben dat ik jou aan mijn zijde heb. Bedankt voor dit mooie cadeau en dat je altijd je best doet om me gekoesterd en geliefd te laten voelen. Je bent elke moeite waard, Anna. Jouw geluk betekent alles voor mij. Ik zal er altijd naar streven om je te verrassen en te verrassen. Met jou voelt elke dag als een geweldig avontuur, John. Ik koester de liefde die we delen en de bedachtzaamheid die je in ons leven brengt. En ik koester je, Anna. Je bent mijn grootste cadeau. En ik zal je nog jaren blijven overladen met liefde en verrassingen. John, ik kan niet anders dan me overweldigd voelen door dankbaarheid dat ik liefde in jou heb gevonden. Anna, je hebt zoveel vreugde en liefde in mijn leven gebracht. Ik ben elke dag dankbaar dat je aan mijn zijde staat. We hebben een mooie band gecreëerd, John. De liefde die we delen is een schat die ik voor altijd zal koesteren. Ik ben dankbaar voor de manier waarop je me begrijpt en steunt, Anna. Je liefde is een constante bron van kracht geweest. En je onwrikbare geloof in mij heeft me het vertrouwen gegeven om mijn dromen na te jagen, John. Ik ben dankbaar voor je aanmoediging. Samen hebben we een basis van vertrouwen en respect opgebouwd. Het is de hoeksteen van onze liefde, en ik zou er niet dankbaarder voor kunnen zijn. Onze reis samen heeft me de kracht van kwetsbaarheid en de schoonheid van een diepe verbinding geleerd. Ik ben dankbaar voor de liefde die we hebben ontwikkeld. Elke dag die je doorbrengt is een geschenk, Anna. Ik ben dankbaar voor het gelach. De tranen en de momenten van groei die we hebben gedeeld. Je hebt me laten zien wat het betekent om onvoorwaardelijk lief te hebben en bemind te worden, John. Het is een cadeau dat ik voor altijd zal koesteren. En ik ben dankbaar voor je gezelschap en de manier waarop je elke dag mooier maakt, Anna. Je bent echt mijn zielsverwant. Laten we onze liefde blijven koesteren. John, en dankbaar zijn voor de zegeningen die we hebben. Onze reis samen is nog maar net begonnen. Daar ben ik het helemaal mee eens, Anna. Met jou ben ik vervuld van hoop en opwinding voor de toekomst. Ik ben dankbaar dat ik liefde in jou heb gevonden. En ik ben dankbaar dat ik liefde in jou heb gevonden, John. Laten we elke dag onze liefde koesteren en vieren. Dit is de liefde die we in elkaar hebben gevonden. Anna, moge het ons altijd leiden en ons leven vullen met geluk en vervulling. Proost op ons, John, en de buitengewone liefde die ons samenbindt. Ik ben dankbaar voor onze reis en de liefde die we delen.